trainer van FVC, die heeft vorige week staan kijken. Je gaat er een groot papier mee. Nou, ik heb er even op gelet, maar dat heeft hij ook bijna helemaal volgeschreven. Oh heren, Hey. welkom. Hey. Lange tijd niet Gefeliciteerd. gezien. Nee, ja. Nog Nog gefeliciteerd. gefeliciteerd. Dankjewel. Het blijft altijd een leuke wedstrijd. Wij doen met de A1 doen we het ook wel eens, oefenen wel eens tegen Blauw-Wit 1. En dat blijft toch voor de jongens ook een extra motivering om tegen de buren weer te graag van winnen. De FVC is altijd een hele aansprekende club. En waar we ook graag tegen voetballen en graag van winnen. Dus in die zin is het wel een hele bijzondere wedstrijd. Ja. Dat is altijd een speciale wedstrijd. Mijn paker die speelt, of die is supporter van Blauw-Wit. En mijn oom die zit bij Blauw-Wit. Ja, dat is van mijn moeders kant. En van mijn vaders kant is het allemaal FVC. Het is soms wel eens het idee dat is het lotte of binnen het echt gezette wedstrijden. Want het zijn zoveel derbies uiteindelijk en dat is dan wel heel erg, wel heel opvallend is het altijd. Er zijn meer van die wedstrijden. Je hebt ook Hogeveen tegen HZVV bijvoorbeeld. Hè? Die zitten ook bij elkaar op het complex. Ja, dat is wel heel toevallig. Lekker reden, zo hè. We trainen elke dinsdag tegelijk. En het is gewoon lekker dat je aan de andere kant van het veld staat en weten dat je gewoon 2 keer van zo'n hebt dit seizoen. Ik denk dat ik vanavond de eerste appjes wel krijg. Het is wel een hele beladen wedstrijd dit. En dan is het toch wel heel vervelend als je uiteindelijk maar 2 in de raak is. Die jongens die komen elkaar allemaal weer tegen in de kroeg. En wij lopen natuurlijk hier zo meteen de kantine nog eventjes in.